Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F1 22 My Team Career Mode. Mijn naam is Jan Schaven en vandaag gaan we verder voor aflevering nummer 50 van seizoen 4, ronde nummer 2, namelijk van het kampioenschap. Maar heb je die vorige video gemist? De openingsrace van het nieuwe seizoen in Bahrein. Zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien? Dat kan rechtboven dit ietsje. Klik erop en zie die video verschijnen. Maar het allerbelangrijkste is gewoon, ben je nog niet geabonneerd op mijn gamekanaal? Gewoon even doen. Abonneer vooral voor meer wekelijkse My Team Career Mode content. Elke zaterdag en zondag om 1 uur een video. Hebben dus, ja, flink wat geld binnengeharkt. Tenminste, dat hebben we eigenlijk alweer uitgegeven aan de faciliteiten. Er komen ook heel veel updates aan. Dus de auto moet gewoon beter. Goed verhaal. En in de vorige wedstrijd werden wij zesde. Dus dat was een uitstekend resultaat van het nieuwe seizoen. Hopen dat we dat dit seizoen, deze race ook nog een keer kunnen gaan doen. Interessant. Dat is heel interessant. We moeten een nieuwe rivaal gaan kiezen in deze My Team Career Mode. Het wordt dus Sergio Perez. En de sponsoren even weer toevoegen zometeen aan de auto. Want die waren wij helaas vergeten afgelopen race in Bahrein. En ja, dit is dus de auto hoe die er eigenlijk normaal uitziet. Met volledige sponsoren. Dus geen kale auto meer over. Zo komt hij er dus officieel eruit te zien. Goed gedaan. Geweldig! Grat! Hopen dat Michael Schumacher een beetje mee kan komen. Want in de vorige race stelde hij wat teleur. Komen nog een aantal updates aan, zie ik. Ook weer wat geld binnengeharkt. 3 updates. Jazeker, 3 updates voltooid. Goed om te zien. Ook daar weer een update binnengekregen van de aerodynamica en van het chassis. Weer een update erbij gekomen. Dus ja, een aantal updates erbij gekomen, een aantal verloren. Maar goed, dat is geen probleem. Ik zou zeggen, laten we lekker doorgaan naar de kwalificatie voor aflevering nummer 50. Daar gaan we dan. Dan zijn we aanbeland bij het eerste kwalificatiedeel hier in Australië. Wat bewolkt, maar er is geen regen voorspeld, dus dat is goed om te zien. Kijken of wij misschien door kunnen komen naar het tweede kwalificatiedeel. In Bahrein lukte dat volgens mij wel. Hopen dat het hier in ronde nummer 2 ook goed kan komen. Begint al niet zo lekker, want we sneden daar bocht nummer 2 helaas af. Krijgen een waarschuwing weer het bocht afsnijden. Hier mis ik helaas de apex bij de 1 na laatste bocht. Dan gaat de laatste bocht wel goed. DRS hier geopend. En wij noteren een 1.19.1. De snelste tijd van Q1. Jazeker. En dan gooi ik helaas de tweede run gelijk weg. En dan zijn we inmiddels aanbeland bij het einde van Q1. Staan op een P11. Op dit moment goed genoeg om door te kunnen komen naar het tweede kwalificatiedeel. Ik weet niet waar Michael Schumacher staat. En we komen dus nu weer over startfinish. Gaan hopelijk onze tijd verbeteren. We zitten in ieder geval een paar duizenden van onze eigen tijd af. Jazeker. Maar dan hebben we daar helaas Kevin Magnussen die ons, ja, niet zozeer in de weg rijdt, maar hij leidde mij per ongeluk af. Deze run weggegooid. En daarmee ook de kans om op verbetering te komen. Gaan we er nog een keer voor gaan zitten. P11 nog steeds voorlopig. Met nog ongeveer 30 seconden op de klok. En dit wordt een alles of niets rondje. Om misschien door te kunnen komen. Toch nog naar Q2. Want de rest gaat zich zometeen allemaal verbeteren. En dan hier is het helaas al gedaan. Tweede bocht mislukt. De tijd is weer helemaal weg. En dan de uitslag van Q1. Leclerc het snelste. Schumacher door naar Q2. En wij stellen helaas teleur. P19. Jammer. Op 1,3 seconden van de leider
en missen hem op ongeveer 2/10 van zoon Mick Schumacher. Maar vader Michael Schumacher door, wij dus niet. Pijnlijk, helaas. Dan is het op naar de race voor aflevering nummer 50 van F1 22. My Team Carré Mode, daar gaan we. The crowd are here and it's brilliant to see them lining the track here in Albert Park. It's going to be a fantastic day of racing. Welcome everyone to the Australian Grand Prix. So here we are at Albert Park Circuit, 3.28 miles around, with the streets making for a bumpy surface with little undulation. There are 14 corners around the lake with the best passing opportunities coming at turn 1 and turn 3. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Charles Leclerc lines up on pole position, edging out Max Verstappen, who will start from P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Gasly, Sainz, Sergio Perez, and Norris, Russell, Magnussen, Fernando Alonso, and Mick Schumacher, Ocon, Teo Pourchaire, Guan Yu Zhou, and Tiptum, Michael Schumacher, Albon, Oscar Piastri, and Nicholas Latifi, the Professor, Tsunoda, Schwartzman, and Lance Stroll brings the grid to a close. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Natalie Pinkham joins me once again in the commentary box. It's fantastic to have you with us today. I'm curious though, how do you think the drivers stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid? Well, I imagine they'll be starting to feel the adrenaline as they anticipate the rundown into turn one, a bit like preparing to go into battle. The unknown situation will bring nerves, but that's a good thing. It'll keep them focused on the moment and on their surroundings as we build towards the start of the Grand Prix. After the points finished last race, let's aim to keep that momentum going. Dat momentum moeten wij dus meenemen in deze grote prijs na de vorige wedstrijd. Hadden daar dus punten verzameld. Dat moet dus dit keer opnieuw gaan gebeuren. En hopen dat dat gaat lukken. Een eenstopper. De geblende strategie is soft hard. Maar ik ga voor de medium band. We gaan langer door rijden dan de rest van het veld. Dat zeg ik wel. Latifi staat ook op de mediumband. Dus sommige mensen gaan voor een kortere stint. Andere mensen gaan voor een langere stint. Maar goed, de formatieronde gaat dus beginnen. Hebben de achterbanden in ieder geval heel goed opgewarmd. Nou, heel veel informatie van de engineer. Maar dat weten we eigenlijk allemaal al wel. En dan komen we aan bij de startprocedure voor aflevering nummer 50 van F1 22 My Team Carré Mode. De vraag is, komen wij goed in onze gridslots? Jazeker. Nice. Goed geparkeerd en dan gaan we beginnen voor aflevering nummer 50 van F1 22 My Team Carré Mode. We starten op de 19e positie. De lampen gaan aan voor de grootprijs van Australië. En ze zijn uit en we zijn onderweg en we komen matig weg, flink wat wielspinal te pakken en gelijk doorbewezen naar de laatste positie. Maken een divebomb naar Stroll, Latifi en Schwartzman. Dat lukt niet, want wij schieten er eigenlijk helemaal niks mee op. Nog steeds P21. We kunnen het hier nogmaals proberen. Latifi gaat ons daar wel flink afknijpen, maar toch weten wij 5-6 auto's in te halen. Aan de buitenkant kijken van Yuki Tsunoda, lukt niet. En Schwartzman heeft ons alweer gepasseerd. Pakken hem daar mooi terug. En dat is P18. Einde ronde nummer 1. Als daar Tsunoda een divebomb maakt. En die houdt daar heel veel jongens op. Wij raken per ongeluk Oscar Piastri. Maar geen schade gelukkig. En daar aan de binnenkant kijken van de Australiër. Jazeker, dat lukt. Wielen haken wel een klein beetje in elkaar. Duwen Piastri daar richting die pitmuur. Het mag allemaal, gelukkig. En dat is P17. En gaan dan gelijk van lijn veranderen om de slipstream te breken. Tsunoda en Pourchaire knokken samen om P16, zie ik.
eigenlijk om P15. Gele vlag, groene vlag wordt gezwaaid in ronde nummer 2. Er is iets hier gebeurd. Iedereen rijdt hier langzaam. Wat is er aan de hand? Hebben twee coureurs ingehaald onder geel, moeten die dus teruggeven, maar er viel volgens mij iemand stil. Er was iets gebeurd en iedereen remde in één keer af. Schumacher heeft ons terug ingehaald. Daar knokken de beide Alpines voor P10. Kunnen Schumacher daar net niet passeren, maar ik heb even een herhaling wat er is gebeurd. Dat is Gasly die de motor gewoon kapot gaat en die houdt hier iedereen op. Kijk maar, iedereen moet hier langzaam rijden vanwege Pierre Gasly. Daardoor vertraagt heel veel mensen, die halen gewoon in onder geel. Zag je dat, die Alfa Tauri? Heel veel mensen hebben posities gewonnen onder geel. En die hoeven die niet terug te geven, maar wij wel. En zo pakten wij een aantal posities. Moesten er twee teruggeven aan een Alpine en mijn teamgenoot Michael Schumacher. In ronde nummer 2. Hier is het in één keer stervensdruk. Maar goed, dat geeft niks. Die beide Alpines hadden het daar een beetje moeilijk. En we zitten in de derde ronde van de wedstrijd. Achter Michael Schumacher, maar daar kunnen wij aanvallen. Slipstream pakken, naar de buitenkant kijken van de zevenvoudig wereldkampioen. En een mooi via de buitenkant ingehaald, jazeker. Nu op naar Esteban Ocon, terwijl wij even paars in sector 2 noteren. Dat lukt hier net niet. Komen net wat ruimte tekort. Schumacher probeert terug aan te vallen, zit aan die binnenkant. Maar weet gelukkig dat hij ons niet moet raken. In ronde nummer 7 zitten wij. Als we daar Fernando Alonso hebben. Slipstream pakken. Naar de buitenkant. Dan naar de binnenkant kijken. En dat lukt, jazeker. Goed gedaan. Oh, geel. Omdat Alonso in het grind is beland. Iets te veel snelheid meegenomen door de Spanjaard. En Schumacher naar P12 rijdt op die softband. In ronde nummer 8 zitten wij alweer. Als we daar Lando Norris hebben voor P9 aan de buitenkant kijken. Knijpt ons wat af, maar het is gelukkig goed gegaan. En nu op naar Kevin Magnussen voor P8. Het gaat lekker, het gaat goed, het gaat snel, het gaat vlot. Zo moet het ook worden. Proberen hier Magnussen te passeren lukt niet. En Norris wou daar terug aanvallen, maar wij sneden de deur daar compleet dicht. En hij moet het zometeen even opnieuw gaan proberen. Volgens mij is dat Albon die naar binnen duikt. In ronde nummer 9. Daar zitten we nu ook trouwens. Weer een poging te doen bij Kevin Magnussen. Slipstream pakken. Lukt ook niet. Dan hier naar de binnenkant kijken. Zoals altijd. En dat is P7. En ook Magnussen gaat daar wijd. Ik weet niet wat er vandaag met de AI aan de hand is, maar het doet rare dingen. En nu op naar George Russell voor P6. Dan zitten we inmiddels in ronde nummer 13 van de race. Als hij ook naar binnen gaan voor mijn late pitten van de dag. We gaan naar de harde band. En kijken of hij weer terug in de punten komen zodra iedereen zijn pitstop heeft gehad en gemaakt. Twee en een halve seconde heeft geduurd. Kon wat sneller. Maar het team is wel tevreden. En komen terug voor Michael Schumacher. Die raakt ons. Bij uitkomen pitstraat. Maar ik zie geen schade aan zijn auto. Dus dat is goed. Onder nummer 15 is het als we daar Alexander Albon hebben voor P8. Hier. Slipstream en overteken op aangooien. Albon gaat ons richting die muur duwen. Wij vinden daar toch nog een weg. En doen dit precies hetzelfde wat Albon bij ons deed. En dat is P8. De volgende, Esteban Ocon. George Russell is denk ik net te ver weg. Voor P6 in de wedstrijd. Maar goed, dat geeft niks. En Ocon heeft het lastig, zie ik. Onder nummer 16 is het als we daar Ocon gaan aanvallen voor P7 in de race. Ook is het hier weer heel close.
Maar wij hebben die binnenste lijn en het is nu echt de zevende positie voor ons. Ocon kan trouwens terug aanvallen. En dat doet hij aan de binnenkant. Knijpen hem echt flink af. En hier moet Ocon opgeven en dat is P7. Stappen naar de snelste raceronde heb ik gehoord van Mark Priestley. We zitten in ronde nummer 29, de laatste ronde alweer van de grote prijs. Tsunoda rijdt achter ons, dat gat is 3 seconden ongeveer. En daarmee Charles Leclerc naar de snelste raceronde. Maar wint Verstappen 2-2. Terwijl wij daar even een 3 seconden tijdstraf helaas op onze naam zetten. Hebben genoeg. Volgens mij naar Yuki Tsunoda. Dat gaat maar net goed komen. 0.7 dan bij startfinish. Maar Max Verstappen maakt er 2-2. Een heel goed optreden. Een ijzersterk begin aan seizoen 4 van Max Verstappen. Die nog geen titel heeft gepakt in My Team Career Mode. Dit belooft wat voor de rest van het seizoen. Dus op naar de volgende wedstrijd. Okay, pick up rubber. A great race then, and a fantastic victory here at Albert Park. Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today? Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we could talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never going to get anywhere. When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those that we've witnessed today. Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently. It's clear to see that they've put in the work and they should be proud of the victory they've secured here. Nou, hierbij dan dus de uitslag van de wedstrijd. Max Verstappen wint zijn tweede race van het seizoen. 2-2 voor de Nederlander Charles Leclerc naar de tweede plek. Sainz P3. En wij krijgen Driver of the Day P7 dus. Mick Schumacher naar P6. Schumacher, Michael Schumacher of Michael P14. Een plekje gewonnen. Is nog niet echt wat we hoopten van hem. En klimmen naar P5 in het coureurskampioenschap op 1 puntje van Carlos Sainz. En P4 in het constructeurskampioenschap, jazeker. Goed gedaan, pakken Alpine. Dus dat is heel mooi om te zien. Ja, en ondanks die tijdstraf toch nog gewoon P7 weten vast te houden. Omdat Tsunoda net niet aan ons is toegekomen. Rivaliteit breakdown met mezelf en Perez. Voor mij plus 2. Voor Perez plus 6. Staan op dit moment helaas in de achtervolging. Team McLaren met mezelf en Michael Schumacher. Bij de level 18, level 24 dus. Het team. Goed gedaan. En van alle drie de sponsoren inkomsten binnengekregen. Helaas heeft Michael wat schade gereden. 10.000 misgelopen. Dat hoort niet. Dat is jammer. In totaal 18,93 miljoen dollar op de bank. Maar Michael of Michael moet dit echt even zien recht te trekken. Hij moet ook gewoon in de punten gaan eindigen. Want anders hebben we helemaal niks aan hem. Anders ben ik bang dat we hem na 8 races al moeten gaan dumpen. Maar goed, ik ga deze video afronden mensen. Even ter snelle info. Helaas is een update gefaald. Dus die moeten we opnieuw gaan bestellen. Maar goed, dat is allemaal voor de volgende video. Ik ga deze video in ieder geval afronden en afsluiten. Ik hoop dat jij genoten van deze grote prijs. Heb je genoten, beloond dan zeker met een like.
Heb je niet genoten, dislike de video dan en vertel me wat je het leuk vond. Ben je trouwens nieuw op mijn gamekanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F1 22 My Team Gremlin content. En schakel ook gelijk dat belletje aan, zodat je geen enkele race meer van me mist. En volg me even op de sociale media, @GNLandschout op Instagram, Twitter en Facebook. Elke zaterdag en zondag om 1 uur een video van mij op YouTube. Dus ja, dan weten jullie dat alvast. Dit was GNL mensen. Tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. Gaan we verder met meer Formule 1 content. Tot de volgende keer.